Anna heeft de gekleurde posters gezien in de straat. En op het dorpsplein staat een grote witte tent met rode strepen. Anna weet wat dat betekent. Het is circus in het dorp. Anna is nog nooit naar het circus geweest. Samen met mama gaat ze naar de ingang van de grote tent. Aan de kassa koopt mama twee kaartjes. Eén kaartje voor Anna en één kaartje voor haarzelf. Nu mogen ze de circustent binnen. Anna heeft kriebels in haar buik. In de circustent is het een beetje donker. Anna en mama zoeken een leuk plekje uit. Daar is de circusdirecteur. Welkom in het grote circus, roept hij. Mag ik een applaus voor onze clown Chico? Anna klapt in haar handjes. En daar is Chico de clown. Hij rijdt op een fiets met maar één wiel. Wat gek! Hij wiebelt van de ene kant van de piste naar de andere kant. Anna moet lachen. Chico de clown is grappig. Na de clown is het de beurt aan de goochelaar. Hij tovert een konijn uit een hoge zwarte hoed. Hé, hoe kan dat nu? Vraagt Anna verbaasd aan mama. Maar mama weet het ook niet. De trapeze-acrobaat zweeft door de lucht. Anna kijkt met grote ogen. Dat heeft ze nog nooit gezien. Straks valt hij nog op zijn hoofd, denkt Anna. Daar is Chico de clown weer. Hij draait twee borden rond op twee stokjes. Anna klapt in haar handjes. Dat mag je thuis niet proberen hoor, lacht mama. De jongleurs gooien balletjes en kegels in de lucht zonder ze te laten vallen. Anna telt veel balletjes. Het zijn er wel 20, hè mama? Zegt ze. Nee, zegt mama, het zijn er 6. Maar jongleren met 6 ballen, dat is ook best moeilijk, vindt Anna. En dan nu graag een applausje voor onze koorddanser, zegt de directeur. Dansen op een koord, dat kan niet, hè mama, giechelt Anna. Toch wel, zegt mama, kijk maar. En ja hoor, de koorddanser loopt mooi over het koord zonder te vallen. Anna klapt in haar handen. Dat was knap. Net als Anna vraagt of er geen dieren zijn in het circus, komt er een paard de tent binnen. Op de rug van een paard staat een meisje. Het paard galoppeert de piste rond. En het meisje blijft gewoon staan. Zijn haar voeten vastgeplakt met lijn, mama? Vraagt Anna. En dan is het circus gedaan. Aan de uitgang geeft Anna de grappige clown nog een handje. Hé, opeens spuit er water uit de bloem op zijn jasje. Anna schrikt. Maar Anna kan snel weer lachen. Want van die gekke clown krijgt ze een rode neus. Nu is ze zelf ook een clown. Anna kan zo bij het circus.